Hallo allemaal, ik ben Rutger en ik ben Bardo. En vandaag hebben wij een video die super goed van pas komt, want ja, iedereen haalt wel eens een slecht cijfer. En dat wil je natuurlijk een beetje, ja, bedekken. Je wil niet dat je ouders erachter komen, maar wat als het wel gebeurt? Dan kun je het volgende zeggen. Rutger, wat is dit nou? Een onvoldoende voor geschiedenis? Ja, nou, ik zag al die vragen en ik dacht, ik ben er zelf niet bij geweest. En ik vind het heel erg vervelend om te roddelen, dus ik heb gewoon maar niks ingevuld. Lees hier dat jij een onvoldoende hebt voor godsdienst. Leg het eens uit. Nee. Dat geloof ik dan weer niet, hè? Rutger, een onvoldoende voor wiskunde. Wat is dit nou? Serieus, voor wiskunde? Dat klopt echt niet, want bel me maar eens om 3 uur 's nachts op. Je kan echt altijd op mij rekenen. Ik zie dat je niet eens 1 rondje hebt gelopen bij de piepjestest met gym. En daardoor heb je een onvoldoende. Hoe kan dat? Ik ben doof. Wat, Rutger? Een onvoldoende voor drama? Wat? Een onvoldoende voor drama? Dat is echt onmogelijk! Oh, sorry, het is niet dat je het zo persoonlijk opvat. Ik lees hier dat jij een onvoldoende hebt voor aardrijkskunde. Serieus? Oh, fuck. Hoe kan dat? Ik heb heel veel geleerd, maar ik vond het echt serieus super lastig. Snap je? Wat lastig? Hey, Rutger, wat is dit nou? Een onvoldoende voor Spaans? Waarom zou ik Spaans leren als ik Google Translate heb? Porque aprender español traducir aplicación. Precies. Hey, Rutger, wat is dit nou? Een onvoldoende voor Frans? Waarom zou ik Frans leren als ik Google Translate heb? Apprendre le français traduire. Nederlands? Waarom zou ik Nederlands leren als ik deze applicatie op mijn telefoon heb? Een onvoldoende voor Engels? Why should I learn English translate? Daarom dus. Ik zie dat jij een onvoldoende hebt voor economie. Hoe kan dat? Ach man, het is al jaren crisis. Het wordt vanzelf beter. Ik zie dat jij een onvoldoende hebt voor handvaardigheid. Hoe kan dat? Een onvoldoende voor handvaardigheid? Ik, serieus, tijdens de les, typ ik het snelst van iedereen hoor. Werkstukje Nederlands klaar. Handvaardigheid. Rutger, wat is dit nou? Een onvoldoende voor techniek? Tss, weet je wat? Ik ben niet techniek. Ik ben uniek. Ik zie hier dat jij een onvoldoende hebt voor maatschappijleer. Hoe kan dat? Ja, nou ja, sorry hoor, maar ik draag geen leer. Of het nou koeienleer, schapenleer, Fred van Leer, maatschappijleer is. Het gaat gewoon tegen mijn principes. Ja. Rutger, ik zie het toch een onvoldoende voor muziek. Dan ga je niet over. Ach. Geen nood. Dus in een notendop, ik voel me noodgedwongen om dit noodlottige vak te laten vallen, want ik heb een notenallergie. Oh Rutger, wat noodlottig. Ik maak er een notule van. Dus. Nou, dit waren onze smoesjes voor bijna alle schoolvakken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doe vooral even een duimpje omhoog als je een van deze smoesjes zou gaan gebruiken. En natuurlijk, abonneer ook op Rutger voor februari video's. Inderdaad. Wow.
Bedankt. Ja. Het is mijn eigen kanaal. Maar... Ik geef een shout-out naar jou op je eigen kanaal. Ik ben ontroerd. Daarnaast hebben we nog iets leuks. Want Bardo is natuurlijk de koning van de smoesjes. Hij heeft er zelfs een heel boek over uitgebracht. 1001 smoesjes. En we dachten het is leuk als wij er eentje verloten onder jullie. Ja, dus als jij dit boek wil winnen, tweet dan... Gesigneerd, hè? Gesigneerd door allebei. En mij. Tweet dan deze video die je nu kijkt met hashtag februari. Of als je Instagram hebt, maak je nu even een foto van het scherm. En dan ga ik hem verloten onder een van de tweeters, Instagrammers. Dan was dit de februari video, Bardo. We hebben eindelijk een video gemaakt met elkaar. Eindelijk, man. Nee, ik doe aan knuffels. Ik zie jullie morgen weer, maar tot die tijd... Moet je even zo doen. Oh, zo. Stay fabulous. Doei. Later. Na het zien van deze video heb je echt geen smoes meer om me niet op Twitter, Instagram en Snapchat te volgen. Dus doe dat even. Staat onder de beeld Rutger Vink of Virtje. Ik ben er morgen weer om 12:30 's middags met een gloednieuwe video. Tot morgen.